akkoord. Ja. Dus goed, zo'n auditorium vol. Ik denk dat het niet vaak zo vol is geweest hier. Dat is heel mooi. Heel hartelijk welkom allemaal in deze bijzondere viering. Vorig jaar hadden we twee bijzondere vieringen waar we ook naar meer voorgangers waren. Toen hadden we het afscheid van de locaties Oude Rijn en Overvecht. Toch ook wel bijzonder om stil te staan bij ja, al die vieringen in die ziekenhuizen. Nu is het weer een afscheidsviering. Afscheid van het werk van Wim als geestelijk verzorger hier in het ziekenhuis. Hemelse Vader, het geeft u veel om dankbaar voor te zijn. Ons liefde, al de mensen om ons heen, alles wat wij van elkaar mogen ontvangen, wat wij voor elkaar mogen betekenen. Psalm 23, een psalm van David. De Heer is mijn herder. Het ontbreekt mij aan niets. Hij laat mij in groene weiden. Hij voert mij naar vredig water. Eerste lezing van Psalm 23. Hoe vaak ik die wel niet aan het ziekbed of het sterfbed van mensen heb mogen lezen. Dat er iets gebeurde op dat moment, dat er ontroering was, tranen vloeiden. Mensen zich ook wat konden overgeven. Heel bijzonder. De kracht van het woord zit daar heel, heel sterk in. Vooral ook omdat het een getuigenis is van David die het zelf heeft meegemaakt. Hij weet het gewoon van, de Heer is er. Mag op hem bouwen, mag op hem vertrouwen. Ik ben er zo intens dankbaar voor. Het zijn woorden die ik niet alleen voor mensen gelezen heb. Het zijn woorden die ik ook zelf in mijn leven meegenomen heb. Zo van, wat er ook gebeurt, sta er niet alleen voor. En dat is een hele grote bron van energie voor mij, een bron van kracht, waar ik toch heel wat mee kan ja, overwinnen. Doorgaan, houden. In die tweede lezing is me dierbaar, want voor mij spreekt daar een hele grote kracht uit, een andere kracht. Namelijk de kracht die ook in de mensen zelf zit. En wat is die kracht dan? Het wordt zo duidelijk, want al die mensen zijn daar. Duizenden, 5000. En die apostelen die
Dat zijn zo van die pastoren, dominees, van, zo noemen we ze dan nu vandaag de dag, hè, die hebben zoiets van, ja, die kunnen wij niet voeden. We komen gewoon tekort aan woorden, aan gebaren, aan noem maar op. Maar waar zou ik voorbij gaan, die leerlingen? Dat is dat de mensen zelf het geloof ook in zich hebben. Al die mensen die daar zijn, dat zijn ook kinderen van God de Vader. Je hoeft het ze niet te geven. Het komt ook uit hunzelf. Kijk maar. Jij hoeft het wonder niet te doen. De mensen zelf zijn het wonder. Vertrouw die mensen maar. Neem die mensen maar heel serieus. Maak jezelf maar net zo klein als die mensen. En omarm ze. Uw liefde laat zich niet knechten. Uw licht laat zich niet opsluiten. Geef dat uw licht onder ons mag wonen, levend in de harten, stralend uit de ogen, aanstekelijk voor elkaar. Bewaar ons zo als uw gemeenschap, één van hart en één van ziel, in het voetspoor van uw Zoon Jezus. Op de dag dat hij werd overgeleverd, aan mij het brood in zijn handen. Hij zegende het, brak het en deelde het uit aan zijn leerlingen met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook de beker met wijn. Sprak opnieuw een dankgebed uit en deelde hem rond aan zijn leerlingen met de woorden: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Zo wordt hij herdacht in alle kerken, door alle eeuwen heen. Staande in deze traditie zijn we hier samengekomen om hem te gedenken als Jezus, de Christus, die leeft aan Gods rechterhand in de eenheid van de Heilige Geest. Hemelse Vader, woon onder ons met uw geest, de trooster en helper in ons midden en leid ons op uw weg ten leven. Zo bidden wij u ook met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komt, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals wij onze schulden aan ons vergeven. En leid ons niet in vervulling, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk. Amen.
ongelooflijk trots ben. Dat ik het altijd een eer gevonden heb om hier te mogen werken. Om namens het ziekenhuis al die afdelingen op te mogen gaan. En daar een paar voor aangestuurd door verpleegkundigen. Dus al voor die langs, die. Gewoon bij al die patiënten langs mocht gaan. En daar, daar iets licht mocht brengen. Ik zag die mensen daar wel als een soort plantje, dat een beetje de schaduw was gekomen. Ik dacht, even een beetje weer in het licht zetten. Hè. Even een beetje voeding geven. Dat ze weer ook geestkracht weer krijgen, moed, energie om het genezingsproces nog verder te kunnen oppakken. En dat licht ook mee naar huis te mogen nemen. Hè. Ik wil je namens Gideon, namens het bestuur, namens Colbart en namens iedereen die bij Gideon betrokken is, van ganse harte bedanken, Wim, voor al die jaren. Het was een waar genoeg. Blijf dat alsjeblieft zo onthouden. En ze hebben gezegd, Cor, maak me niet te bang. Ik ben er klaar in. Dat is geweldig. Ik heb mijn expresgolderij op een bord gehoord. Alleen, omdat we nog iets tastbaars meegenomen hebben, wil ik jou en je trouwens even naar voren. Dat weet je vrouw weer. Allemaal op staan? Jawel.